Goedemorgen allemaal, we zijn woensdag alweer en we zijn gisteren vertrokken uit Drachten om een route te doen wat door België. We zijn over Duitsland rijden we, want we zitten nu in Duitsland in Viersen. Daar doe ik wel even wat fotootjes bij. Hier bij een wok Chinees restaurant mag je graden staan, een heel leuk plekje, lekker rustig en je kan hier met een stuk of 7 campers staan, staat op campercontact. Er staat wel een Poldersteps. We gaan nu even een stukje nog naar het zuiden toe, naar een Lidl of zo zoeken we nog even. En dan gaan we eerst toch nog even weer naar Blechny Mainz. Want die museum is als het goed is nu open en dat soort dingen. En daar zijn we als er nooit binnen geweest en daar nooit omheen geweest of gekeken. En dat lijkt ook wel even interessant. Dus blijf ons maar even volgen. Daar maak ik dan leuke filmpjes allemaal. Gisteren hebben we alleen maar een grote rit gehad en dat heb ik niet allemaal gefilmd. Mijn vrouw heeft wel wat fotootjes gemaakt van onderweg. Maar we gingen over Hoogeveen, vlak bij Hoogeveen langs, achterlangs. En dan over Hardenberg, Almelo en zo. Staat ook allemaal op Poldersteps. Hartstikke leuke route trouwens hoor. En weer eens wat anders. Nou, en altijd binnendoor. Hè. Je weet, wij rijden binnendoor. Vinden we leuk. We vermijden alle rijkswegen en dat blijft een beetje spannend en dat zie je ook veel meer. Dus nou, tot het volgende filmpje. De Willem-Alexander tunnel. 2,5 kilometer lang. Mooi nog eens, ja. Andere tunnel wat in was licht. Voor mij de eerste keer dat we hier doorheen doen. Ja. Wat zei je? We zitten nog in de tunnel. Willem-Alexander tunnel. Die België, wat zeg je? Ja, dat is jaren in, dat is net in Rusland. Ben je hier ook? Nee, ik ben ook even net die meiden daar. Ben je gewoon kijken dan? Afslag naar de reserves.
stukje hier. Even zien, een ronde onders. Zo'n orkidetje. Ja. Ik denk dat dit niet de beste is. Ja. Had over 2,5 kilometer links aan een waterpomp. Nu zien we het met wat vorige keer toen ik langskwam, zat we in de dikke mist. Ja. Niks te zien. Hetzelfde ding. Ja. Zo, daar zijn we alweer. Met daglicht ziet het er toch heel anders uit. Het is hier rustig. Het restaurant is open. Nou, hier mooi bij de Legnie Mainz, het gebouw. En daar allemaal bussen met scholen. En de intreport. En daar is het gateje. We zullen even een slagje hierom. En hier een klein campertje. Van een meter of pak beet 13, 12. Mooi ding. Oeh, stuntelig. Een heel gebouw. En daar een tjoeketjoek. Nou, hier een groot visvijver, maar ontzettend groen. Ontzettend groen. Schildpadden zwemmen hier rond. En die sprong net een dikke karper. Groen hoor. En daar een grote machine. Hier nog een leuk parkje voor de kinderen. En hier een werkplaats. Om alles te maken denk ik wat kapot is. Een grote cirkelzaag. Hier een dikke pers lijkt het wel. Van alles een beetje. Oh, de verlichting gaat ook maar. Daar een grote zaagbank lijkt het wel. En hier achter het glas kun je misschien nog een beetje zien een kast en een bed. Daar sliepen ze denk ik.
Zullen van deze blikken barakken geweest zijn. Hier nog wat informatieborden aan de wand. Hier een eerbetoon van 1975, dus een 50-jarig bestaan. Met een mooie view op de achtergrond. Hier is een bakje op het spoor. Daar materialen. En ik word geroepen, hoor ik wel. Hier de treintjes waar ze mee vroeger met het personeel, de arbeiders, naar beneden gingen. Hier zaten ze in. En hier een gasfles of brandstof, weet ik veel. En hier de karretjes waar de steenkool in ging. En dit waren de liften waar je in kon naar beneden tot een diepte van 530 meter. Dat was nummertje 12 als je eruit moest. Hier het tjoeketjoek, het treintje. Ik weet niet of we daar vandaan alleen mee meegaan. Ik denk dat de schoolreisje straks eerst voorop gaat. En dan zitten we ons vol genoeg. Dan gaan we wel morgen misschien even. Hier een middelgolfbaan met de attributen van de mijn gebeuren. En daar een paar lampjes en ja, van alles wat daar. Een wals of persen of weet ik veel, heel leuk. En daar is dit keertje. En daar ook nog wel wat, ik weet niet wat daar is, zullen we ook wel even kijken. Nou, daar gaat de trein. Maar die hoef je niet te reserveren zo zien, want hij is heel leeg. Ik denk dat er op een stalling gaat. En hier hebben we nog een grote machine. En daar is de camperplaats. Nou, rondje Blechny Mainz. Hartstikke leuk. Goedemorgen mensen, we gaan Blechny Mainz weer verlaten. Morgen weer ontzettend druk met heel veel schoolkinderen, schoolreisjes natuurlijk. En we gaan nu naar een biermuseum, is de planning. Als we er zijn of onderweg wat zien, en dan filmen we dat natuurlijk. Dus adios Blechny Mainz.
hier zijn we bij een stuwdam. Het was ook de bedoeling dat we hier langs zouden gaan, maar ik was al weer weg. Maar we komen er toevallig rechts langs. En camperplaats, rechts. Ja, ik weet niet hoe ver het open is. De rest zit vol. Zo even, ja. Ik wil er eerst net hebben. Er is ook een bus gestegen. Hier leppen. Oh, wacht even, we doen Nou, hier zijn we bij de stuwdam van Gieleppen. En dit is de grote parkeerplek. En wat moet ik doen? Oh, daar gaat de lift omhoog. Dat moet ik er even opzetten. En hier is een survivalbaan hieronder. Nou, we zullen eens even kijken daar. Nou, maar niet gezien. En daar de uitkijktoren. Mooi hoog hoor. Daar een mooie speelplaats voor de kinderen. Hieronder een groot terras. En dit is die grote stuw weer. Mooi hoor. Wat een hoogte. Ik zit hier boven in de toren. En een uitzicht. Er staat nog wat informatie op de glas. Tour Arsje 19 kilometer. Een heel hoogteverschil met daar en hier. En daar is aan. En de camper zal daar een beetje tussen de bomen erachter staan. En hier is er boven in de uitkijktoren. En hierboven zit nog weer een restaurant. Ja, Geertje durft het niet in de lift, dus kunnen we er ook niet heen. Nou, en hier de uitzicht uit de lift. We gaan down. Oh, daar loopt Geertje ook net, zie ik. Ik ga dan weer terug naar de camper. Ik wil even helemaal beneden kijken. Even kijken wat hier is. Ook mooie gezellige terrassen gemaakt hier. Daar ook nog een restaurant. Toch wel een van mijn favoriete biertjes, hè. Ik denk dat we daar ook nog even langs rijden. Deze week niet meer, denk ik, maar volgende week. Even door het dorpje. Hier zijn we in Wijms. W-A-I-M-E-S. En we hebben weer regen. Helaas. Nog 20 minuutjes rijden. Nou, dit is de Biermuseum in Rad. En gaan we morgen denk ik even heen. Want
We zijn hier vanmiddag pas aangekomen. En daar is de skihut. Nou ja, we moeten keuzes maken, maar ik ga liever naar het biermuseum. En hierachter is een groot bos. Kun je mooi wandelen als je wil. Nou, en daar staan wij. Komt net weer eentje bij. Ja, mooi plekje hoor. En dat allemaal gratis hè. En daar ook nog een leuk weggetje ergens naar het berggedeelte. We zitten hier volgens mij op een 500 meter hoogte. Midden in het biermuseum. En dat zijn allemaal flesjes. Hier ook allemaal nog. Ja, daar staat ook nog een Heineken. Biertje! Wat een bierflesjes. Nou, dit is even onze eerste biertje. Even proberen. Even proberen. Rooster. Proost hè, proost. Nou, Geert zal mij voorproeven. Ja, wel lekker. Ja, heerlijk. We zijn even mooi vorderd. Ja, zeker. Even in het biermuseum, in de Rot. Geweldig plekje, geweldig. Het eerste glas bier is bijna op, dus we kunnen bijna voor de tweede beginnen. Koffie. Oh, wel een bergdrankje. Een bergsoort. Geduld heeft de meeste keer, is dat 4 foto's meisje. Passen hem eraan aan Uze, denk je? Ja. Vaak met oren. Ja. Weer een mooi plekje, een mooi dorpje. Nou, hier staan we bij La Choufre. Het lekkere kabouterbiertje uit België. En dat zullen we eens even kijken. Een van onze highlights, hè. En daar een mooi groot vijver met allemaal bijenkorven. Als dat erbij hoort, weet ik niet, maar... En je kan ook nog met een luchtballon. En zoals je ziet staat daar de camper. Mooi plekje. Daar de shop. Straks maar even kijken. Zo, dit is een little toastje. Allemaal merchandise. Petjes, sjaaltjes, noem maar op. En zie hier een grote kabouterstoel. En hier wordt het lekkere spullen allemaal gemaakt. Nou, we hebben de bier La Choufre weer verlaten. We gaan nu even richting Luxemburg om te tanken.
zegt het. De smal. Het is wel een hele toeristische route, hè, Henk? Lekkere koetjes. Allemaal weer hamburgers. Nou, daar zijn we weer in Luxemburg. Overhangende stak. Oei, als we daar maar onderdoor kunnen. Gang houden, hè? Gang houden. Ja, we moeten wel even remmen, stel dat er wat van de andere kant komt, hè? Sla over 1 kilometer rechtsaf naar Rudemeervaart. Mooi dorpje hier. Heel leuk. Soms moet je gokken. En een leuke brug, dames en heren. Iedereen bedankt voor het kijken, word abonnee en klik op het belletje om ons te volgen en een duimpje wordt gewaardeerd. Tot de volgende keer.